Wacht nou eens op, ik wil dat je gaat zitten. Doe maar eens anders ook dan. Huh? Ja, maar volgens mij is de camera een beetje naar de tering. Hey, dit is je eerste dag is toch? Dat is ook niks toch? Don't kill the messenger. Dat je nou net echt op de plek. Hey, gast, voor mij zijn er ook gewoon genoeg opnames gemaakt hoor. Ik heb genoeg voor lul gestaan, dus ik weet wel. Ik weet wel hoe het voelt hoor, dus kom nou niet bij mij zitten. Alleen weer twee. Voor mijn geloof, weet je. Alleen weer twee. Welk geloof? Ik wil heel graag doodse stilte. Wacht even, jongen. Ja, doe nou maar. Kleren komt echt, hè. Je weet het, je bent dood en nul. Niet in mijn ogen, hoor. Niks aan. Niet zo doen. Nee. Oh, waarom heb ik het niet gezien? Hey. Lekker dan. Oké, je mag hier weg. Ja, wacht even. Close-up. Nee, ik voel me net een paparazzo. Nee, het is woed. Dit moet gekund worden. Nee. Ook nageslagen. Mooi make-up, mooi opgezet. Oké, hier kan je even zorgen dat dat lukt. Nee, dat meen je niet. Oké. Remy, laat het nou gewoon de vuile zak. Tim, jij mag... Tim, niet met haar, Hey, misschien is dat goed voor je haar, hè? Het moet goed, hè? Het moet goed. Al die agressie. Nee, wat erg. Hey, Tim. Tim. Hey, Tim, op 3, hè? 1. Ja, schiet nou op. Doe dat. Zo, ik denk dat... Het was wel heel lief gedrukt. Ik wil graag uit de stilte. Nee, ik ga jou doen. Die wordt heel leuk. 1. 2. 3. Oh, die was mooi hoor. Die was echt mooi. Hey, ik wil ook een keertje. Nee, ik ben nu aan het opnemen. Ik ben nu aan het opnemen. Ik wil ook een keer. Hey John, neem je even op voor mij op. Ik wil het eens doen. Ding mag ik? Ding mag ik? Prima. Kom, tjoep. Nee, dat is niet voor de story. Hij is van chocola of fruit? Doe nou maar. Niet veel. Even wachten. Er zat op 2 helemaal een klein stukje. Lekker vet. Ja. Even wachten. Zet ik het uit, dan mag je 2. Nee. Pak het hoofd vanaf. Nou, Tjoetjoe, hier is je YouTube-filmpje. Ah, nu wil Miguel wel. Oh, jij doet dat. Als we niet op mijn broek komen. Op je gezicht. Nee, dat is niet grappig. Wat is dat nou weer? Laat maar af. Ja.
I know nothing. Ik had hem vast. Ah, dit. Dat er ook niet afgesproken. Nou, Lucas? Het zit in je oor. Ja. Hey, Dames en heren, ik wil jullie allemaal... Hesko moet nog. Hesko moet nog. Als het hoekje omkomt. Nice. Hey, Ding, als het hoekje omkomt. Ja, hij is goed bij. Wat? Ah, oké.